hele goede morgen. Het is vandaag maandag. Ik heb afgelopen weekend heb ik niet gevlogd. Dus ik zal even kort samenvatten wat ik in het weekend eigenlijk heb gedaan. Zondag, of nee, zaterdag was onze laatste iftar. Of tenminste de laatste iftar van Nessing. Want hij zou daarna naar het buitenland gaan voor shows met zijn begaande. Dus toen hebben we de laatste iftar echt heel erg uitgebreid gedaan. We hebben sushi gehaald. We hebben weer chikufte gehaald. We hebben echt super lekker gegeten. Genoten van onze avond. Lekker Netflix gekeken. Super gezellig. De volgende dag, zondag, heb ik hem afgezet bij Airport. Rotterdam Airport. En is hij eigenlijk naar Albufeira gegaan. Het is vandaag maandag en ik ben nog steeds alleen. Hij heeft daar dus shows, zoals ik al zei. En gisteren zondag was het echt zo warm, niet normaal. En het ergste van allemaal, ik had gewoon geen planning. Ik wou zo graag wat doen, ik wou naar het strand, ik wou ergens gewoon lekker in het zonnetje genieten. Maar niemand kon gewoon met mij chillen. Iedereen had al een planning gemaakt, het was gewoon veel te laat. En uiteindelijk ben ik gewoon thuis gaan zitten, heb ik gewoon ventilator aangedaan. En heb ik gewoon series gekeken, met mijn katjes gechilled en gewoon lekker gesnackt eigenlijk. Dat was eigenlijk mijn zondag, heel zielig. Maar goed, het is vandaag maandag. Morgen is alweer suikerfeest. Dus ik heb vandaag een paar dingen op de planning staan. Want ik wil graag even cadeautjes meenemen naar de kinderen. Want ik ga dus morgen met Nessie naar mijn schoonouders. En daar gaan we het even met een klein groepje vieren. Ik wil niet met lege handen aankomen. Dus ik heb een paar dingetjes geregeld. Lekker zoetigheid. Een paar cadeautjes en zo. Dus dat ga ik allemaal zo ophalen. En dat is een beetje de planning van vandaag. Ik ga me even snel omkleden. Ik heb mijn make-up al gedaan. Mijn haar, oh mijn god, drama vandaag. Jullie willen echt niet weten, jongens. Ik had dus 4 dagen mijn haar niet gekamd. Want ik was mijn haar zo om de 3-4 dagen. Maar er waren zoveel klitten in. Echt zoveel. Ik heb echt zoveel haar verloren net tijdens het kammen. En ik gewoon dacht, oh mijn god, ik moet mijn haar gewoon knippen. Ik moest gewoon bijna janken. Omdat het echt zo ernstig was. Dus dat ga ik niet meer doen. Maar dat komt omdat ik dus mijn haar niet los heb gehad. Maar vast en elke keer heel veel spul erin heb gedouwd. Waardoor het allemaal een beetje aan elkaar is gaan plakken, zeg maar. Ga ik niet meer doen. Ik heb echt een schrik van mijn leven gehad. Ik ga omkleden, jongens. Oh, kijk mijn poepie. Wat was zo mooi bij jou, Dinar. Ik ben lekker bij de McDonald's een cappuccino aan het halen. Ik heb er echt zoveel zin in. Niet normaal. Ik reed net langs dermakliniek en toen reed ik even weer terug. Want ik heb dus aanstaande woensdag hier een afspraak voor een laserafspraak. En ik had er eigenlijk zoveel zin in. Maar morgen gaan we dus naar België. Omdat we suikerfeest vieren met de familie van Nessie. En dan blijven we daar slapen en het is me helemaal ontgaan. Dus ik dacht, ik ga gewoon lekker hier stoppen. En dan ga ik gewoon even een nieuwe afspraak met ze maken. Ik heb ze ook al langs niet gezien. Dus ja, ik kijk eigenlijk echt uit naar mijn volgende laserafspraak. Want ja, ik wil gewoon mijn laserbehandeling helemaal afmaken. Vooral bij mijn bikinilijn. Ik ben echt blij als het voorbij is, weet je wel. Dus ik kijk er ook elke keer naar uit. En op een of andere manier wil het de laatste tijd gewoon niet meer lukken met afspraken maken bij mij. Ik heb het net niet gezegd, maar ik heb ballonnen opgehaald voor de neven van Nessie. Echt van die grote heliumballonnen. Er zijn 2 grote dozen erachter. Dat past helemaal niet in mijn auto. Dus ze hebben me toen geholpen. En toen hebben we het allemaal erin gepropt. Dat is helemaal gelukt. Ik ben echt zo benieuwd hoe ze eruit zien. Het zijn eigenlijk van die hele grote heliumballonnen. En dan heb ik zo'n boodschap voor de neefjes erop van eet Mubarak en zo. Ik ben nu net langs geweest bij dermakliniek. Even met de meiden gekletst, mijn afspraak verzet. En ik heb deze dagcreme weer aangeschaft. Want mijn dagcremes zijn op. En mijn huid heeft het echt nodig. Ik heb de laatste tijd echt mijn huid verwaarloosd. Dus ik ben weer begonnen om het goed te verzorgen. Ik ben bij de Zara, dat is trouwens mijn outfit van vandaag. Gewoon zo'n mom jeans aan. Ik heb een blouse aan bij mijn sisters. Ik heb gewoon mijn neck slippers. Dat is zo goor, niet normaal. Ik heb echt een paar basics nodig. Dus ik ben even naar Zara ingegaan. En ik ga even een paar dingen passen. Tenminste, als ik er zin heb. Ik heb nu al echt heel erg warm. Guys, ik heb heerlijk geshopt. Ik heb de beste broek ever gescoord bij Mango. Waarschijnlijk vinden jullie hem fucking saai. Maar ik zocht al zo lang naar deze broek. En elke keer als ik zoiets had gevonden, was die gewoon niet zo mooi in mijn maat ofzo. Maar deze is dan echt perfect op mijn lijf. En ik ben echt heel erg happy nu. Oh. Ik ben net thuis en ik heb een patatje oorlog besteld. Ik had er echt heel veel zin in. Ik bestel het echt bijna nooit. Maar af en toe is het gewoon echt heerlijk. Dus ik heb al mijn zoetigheid binnengekregen voor eetmorgen. Echt cute. Ik heb er een kaartje bij gekregen. Je kan haar dus volgen op haar Instagram, goudtaartje. En
Ja, ze heeft me dit aangeboren. Ik vond het echt heel erg cute. Ik ga even kijken hoe het er allemaal uitziet. Ik ben zo benieuwd. Oh mijn god, jongens. Kijk één keer hoe cute. Ze heeft echt zo goed gedaan. Wauw. Heel blij hiermee. Wow, nee, Dinar. Dinar, van het doosje af. Het tweede doosje, jongens. Het is echt te cute. Dit is gewoon nog mooier dan ik had verwacht. Wauw. Ze heeft echt haar best gedaan. Dankjewel. Je kunt haar dus volgen op Instagram, jongens. Haar Instagram is goudtaartje. Echt een super lieve vrouw. Dit is echt cute. Het beeld zag dit eigenlijk nog helemaal niet goed. Maar kijk zo. Oh, het is echt zo mooi. Gewoon perfecte donuts. Oké, ik kom net van een supermarkt. Ik heb even schoonmaakdoekjes gehaald en vaatwasmiddel en kattenbakvulling en dat soort dingetjes. Want ik ga nu even mijn hele huis aanpakken, want over een uur moet ik alweer naar de airport om Nessie op te halen. En zo wil ik dat mijn huis gewoon lekker schoon is, lekker opgeruimd is en gewoon heerlijk ruikt. Zo, dus het is echt wel gemeten. God, wat lelijk. In ieder geval, daar ga ik nu eigenlijk een beetje mee aan de slag. En dat was net zo grappig, geen FaceTime met Honey. Maar ik heb vandaag gewoon mijn haar niet gedaan. Ik heb het gewassen. En toen was ik echt zo lang bezig met mijn haren te kammen. Zoals ik al zei, ik had zoveel klit en ik kreeg het er maar gewoon niet uit. Dat ik gewoon een beetje stress kreeg. En toen heb ik mijn haar niet meer gedaan. Toen heb ik het gewoon vastgenomen. Dacht ik, fuck it, scheid. En toen ging ik met de hond bellen. Het was wel wat natter dan nu. En toen nam ik dus zo op. Even kijken, echt zo. En zij vond dit dus een heel mooi kapsel bij mij. Het is wel een beetje overbelicht hier trouwens. Zij vond het een heel mooi kapsel bij mij. Ik ga stuk. Ik moet hier echt heel erg aan wennen hoor. Schoon. Ik ga even een chill outfitje aandoen om Nessie op te halen, want ik moet over 5 minuten aftrekken. En ik denk ook dat ik een paar van die cupcakes en donuts alvast voor hem mee ga nemen. Gewoon 6 stuks of zo. Voor Nessie en zijn vrienden. Dan kunnen ze alvast proeven. Ik heb een koelkast gedaan, maar ik denk dus dat ik die derde doos mee ga nemen hier naar zijn vrienden. Want ja, we zijn morgen maar met 3 gezinnen. Tenminste, ik en Nessie. Mijn schoonouders en zijn zus met de kinderen. Dus we hebben meer dan genoeg. Ik neem deze gewoon lekker mee. En dan kunnen ze nu hiervan genieten. Het ziet er echt zo cute uit. Ik ben aangekomen bij het vliegveld. Net. En toen besefte ik me dat er dus 2 grote dozen achter mij staan. En het vriend van Nessie nog met ons mee moet. En besef de situatie hierachter. Shit. Ik denk dat ik straks hierachter moet gaan zitten ergens. Want Nessie gaat hier nooit passen en zijn vriend ook niet. In ieder geval, ik heb gelukkig zoetigheid mee. Als ze boos op mij worden. Jongens, zoals ik verwacht had, ben ik achtergeëindigd. Nessie was net heel erg vrolijk. Ging hij allemaal zoetigheid uitdelen op het airport. En iedereen werd bang van hem. Nee, dat is niet waar. 2 vrouwen hebben aangenomen. Oké, ja, van de 20. Hè? Van de 20. Ja, maar niet uit. Kijk, het gaat om een kleine beetje. We zijn net weer thuis en ze hebben zijn schoenen aan het schoonmaken. Maar ik wil dus aan Nessie laten zien wat ik vandaag heb gekocht. Ik heb het nog niet eens in mijn vlog laten zien. Maar ik weet dat dit... Ja, Nessie gaat dit echt... Nee, dit is voor mij. Maar jij gaat het heel erg top vinden. Wat? Ja, dat ga ik je nu even laten zien. Waar moet ik de camera plaatsen? Ik denk zo. Kijk, ik heb deze shirt van de zaterdag gehouden. 1 keer. Nou, leuk. Is die voor mij? Die is voor mij. Wil jij hem ook? Hij is zo groot.
Ja, hij valt zo oversized. Is het van vrouwenafdeling? Ja. Echt? Nee, ik ook. Ik kan ook groter halen. Maar hij is wel leuk. Hij is leuk, hè? Hij is leuk. Van Aladdin. Wij zijn allebei echt een heel grote fan van Aladdin. Dus ik wist dat Nessie dit leuk zou vinden. Maar ik heb dus deze bij de Zara gescoord. Ik ga helemaal stuk. Zo hard, hè? Echt tof. Ik heb een schoon geworden. Wij gaan dus zo vertrekken naar België. Dus ik moet mijn tas al inpakken. En eigenlijk vanmorgen ook gelijk mijn outfit. Ik had natuurlijk al in een shoplog gezegd wat ik aan ging doen, maar ik ben dus helemaal niet in de mood om een jurk of wat dan ook aan te doen. Tenminste, niet zo overdreven. En ik wil eigenlijk voor iets heel basics gaan. Ik ben vandaag nog aan de Zara gegaan en toen heb ik zo'n blouse gehad. Die vond ik echt heel erg mooi. Alleen die had een dikke inkijk en daaronder moest ik echt nodig een topje aandoen. Alleen ik kan het topje dus nu niet vinden. Dus ik ga gewoon voor een heel simpele outfit. Ik heb gewoon zo'n basic zwarte jurk. Volgens mij ook van Boohoo. Ja, van Boohoo. Die zwarte, die ga ik gewoon morgen aan en dan gewoon sandaaltjes eronder. Ik geef het op. Ik heb geen zin. Ik heb geen zin om zo'n overdreven outfit aan te doen. Wij zijn lekker aan het tanken. Dat is echt helemaal gesloopt. Maar ik ga dus rijden vandaag. Succes man, ik ben nachtblind. Nou, niet zeggen. Als je wil, rijd ik wel gewoon. Nee, joh, komt goed. Als ik echt niet kan, ga ik wel zeggen. Ja toch? Kijk, één keer heel cute. We hebben dus die doosjes met ballonnen in de woonkamer gedaan. En als de kinderen hier morgen komen, dan zien ze dit in de woonkamer. Hoe cute is dit? Oh. Nee. Dag, zie je dat ik ben moe? Ja. Ja, ben je moe? Ja. Ja, kom maar slapen, kom. Wat kan zeggen, ik is er heel. Slapen, slapen, jongens. Allah, schon hallo. Allah. Het ziet er echt goed uit. Ja. Dus wij hebben net echt heerlijk ontbeten. Ik ben wel echt een heel slecht ontbijt, dus ik heb er zo weinig gegeten. Want ik leg vaker in de middag gewoon echt trek. Maar ik had me dus niet omgeklikt. Ik had gewoon een shirtje aan. Ik heb me net pas een beetje gewassen, want ik had ook geen make-up op en zo. Dus ik heb net ook even mijn make-up gedaan en ik ga me nu pas omkleden. Ik ga het zwarte jurkje aan doen van Boohoo, dat komt. Ik hoop dat hij gelijk mooi zit. En daarnaast ga ik mijn haar vandaag gewoon vast doen. Want ik had gisteren echt zoveel knit in mijn haar. Ik gewoon even geen zin heb om mijn haar los te doen. Ik houd het gewoon lekker vast. Ik heb niet echt een duidelijke spiegel. Maar ik heb mijn zwarte jurk nu aan. Het is gewoon echt een basic zwarte jurkje. But I like it. Deze is van Boohoo.com. En als je deze video nog ziet nu, is mijn kortingscode Miriam nog geldig. En deze jurk is gewoon voor mijn collectie met een beetje van die uitsneden hier. Die staat in principe in de link onder deze video. Ik ga nu even snel deze haar fixen, want die ziet er echt niet uit. Zo, ik heb mijn haar gedaan. Ik heb eigenlijk echt niks bijzonders gedaan. Ik heb gewoon even mousse ingedaan, dat het net allemaal wat strakker is. Ik had mijn haarspray niet meer, dus ik heb gewoon deze mousse gebruikt voor mijn schoonmoeder. Hij ruikt echt zo lekker, niet normaal. Dus ik hoop dat mijn haar gewoon een beetje mooi blijft vandaag. Ik ga vandaag ook maar even haarlak in doen. Doe ik ook echt bijna nooit. Maar het ruikt echt lekker. Wij gaan nu naar Gent. Ik doe even mijn arm hiervoor, want we willen de kinderen niet filmen. Wij gaan zo naar een speelhalle in Gent. Gent. En ja, we gaan erheen met de kinderen. Heb je mijn Bayram outfit? Dit is jouw Bayram outfit. Oh, bitches. Nee, we dachten, we zaten al best wel lang thuis en we gaan sowieso vanavond gewoon thuis eten. Dus we dachten, we gaan even tussendoor even lekker naar buiten. Even genieten, even snacken, even spelen. Dat is een beetje de bedoeling. Nee. Oh, Mariama! Mariama Jordan! Mariama Jordan! We moeten er twee in stoppen. Ik heb een heel goed. Jullie hebben ballen hier. Ballen, Nevo. 6 seconden, Mirjam. Let's go. Oh, de fanatiek. Wacht, hè. Klaar voor? Ja. Rustig. Concentreren. Bismillah. Oh, pas op. Ja! Wallah, je hebt harder geslaan.
Oké, okay, ik ben dus met mijn neef hier en we gaan stiekem naar de McDonald's, want eigenlijk mogen we niet. We gaan stiekem, hè, Nazir? Ja. Niks zeggen, hè? Wat wil die hebben? Een milkshake vanille, toch? Ja. Eén kleine milkshake met vanille. Ja. Een kleine met chocola. Ja. En? Doe ook maar zelf als jou, ja. En nog een kleine met chocola. Alle? Ja. Lekker, Nassi. Want ik heb voor jou een kleine milkshake met ketchup. Toch? Wil je geen ketchup in je milkshake? Maar dan moeten we dat veranderen. Jij vroeg toch milkshake met ketchup? Nee, vanille. Oh, vanille. Oh shit, we hebben milkshake met ketchup, Nassi. We hebben milkshake met ketchup nu. Dan krijg je een rode milkshake. Vind je dat erg? Nee. Vind je het niet lekker? Maar ga je proeven? Even proberen? Als het niet lekker is, dan hoef je niet te drinken, oké? Okay? Maar wel proeven, ja? Milkshake met ketchup. Ja, gaan we proeven. Hij staat gewoon heel teleurgesteld. Nee, want jij hebt chocola, toch? Ja. Ik heb ook chocola. Ja. Maar jij hebt ketchup. Ik heb vanille. Nee, jij hebt ketchup. Kijk, er staat hier ketchup. Nee, maar vanille. Vanille? Vanille? Nassir. Ja? Wil je even jouw milkshake ketchup even proeven voor mij, alsjeblieft? Ja. En je moet even zeggen of je het lekker vindt, ja? Proef eens. En hoe smaakt de ketchup? Goed. Lekker? Wil je nog meer ketchup erin? Wil je ketchup erin? Hij zegt ja, gast. Ja. Dit is voor jou. Nou, proost. Chocolate. Santé. Chocolade milkshake. Met Doe santé met Miriam. Santé. Hij pleurt hem zo tegenaan. Hella. Het is alweer zo 9:30 of zo. Ik heb even mijn chill outfitje aangedaan. Ja. En we gaan zo weer richting Nederland toe. Ja, schat. Wat? Oh. Wat zoek je? Ja, je spullen. Hier zijn mijn spullen. Jongens, het is inmiddels alweer bijna 1 uur 's nachts. Wij zijn nog even langs de oma van Essien geweest. En wij zijn nu echt allebei helemaal gesloopt. Echt waar. Wow. We komen om 2:30 aan. We komen om 2:30 aan thuis. Ik ben echt blij dat ik wel echt een chille outfit aan heb. Dan kan ik lekker rustig zitten, want ik heb zoveel gegeten vandaag. Niet normaal. Ik heb echt zoveel suiker naar binnen gewerkt. En ik hoef echt voor een jaar geen donuts meer. Ik wil deze vlog gewoon hierbij afsluiten, want ik ben helemaal gesloopt. En ik denk niet dat ik thuis nog even ga vloggen of zo. Dus bij deze, ik hoop dat je het een leuke vlog vindt. En dit was onze suikerfeest dit jaar.